Aan het begin van het jaar kreeg ik een vreemde uitnodiging van een man die bij mij in de straat woonde. Hey Douwe, ik ga emigreren naar het allergrootste gravelparadijs van Europa. Een onontdekte parel waar de wegen beter zijn dan jij je kunt voorstellen. Waar elke natuurliefhebber zijn hart kan ophalen en waar de geschiedenis in het landschap is getekend. Ik heb op veel plekken gefietst, maar nergens was het zo goed als hier. En al dit op maar een paar uur rijden van de Nederlandse grens. Daarom heb ik de knoop doorgehakt en ben ik er maar gaan wonen. En ik wil dit heel graag aan jou laten zien. Nu krijg ik vaker gekke aanvragen binnen, maar dit prikkelde mij op zo'n manier dat ik hier eigenlijk geen nee op wilde zeggen. Maar op 2 voorwaarden. Het hele gezin gaat mee en ik wil er koersen. Geen probleem, zei hij. Dus hebben wij onze koffers gepakt en zijn wij vertrokken naar het onbekende. Niet wetende dat dit het allermooiste weekend ging worden uit mijn fietscarrière. Ik heb hier zo hard voor gewerkt. Ja. Nou Pim, ik word al gelost hoor. Als je open moet. Ja, ik zal heel rustig aan hoor, ik heb geen haast. We gaan naar het hoogste punt in de directe omgeving. En dat is? Karlshoutturm. 626 meter. 626 meter. Nou ja, plus 030 voor de toren. Ja. Dit is Pim. Samen met zijn vrouw Carla de aanstichter van dit avontuur. 3 dagen lang ga ik samen met hun op ontdekkingsreis door dit gebied met als grote afsluiting de wedstrijd Hardsgravel. Het venijn zit hem in de staart. Het is wel heel snel, maar de toren is daar. We zijn nog maar net aangekomen of ik sta al bovenop een uitkijktoren naar de zonsondergang te kijken. Een betere aankomst kan je niet wensen. Dit is het mooiste uitzicht wat ik in tijden heb gezien, joh. Wacht even naar boven, snel. Kan ik Pim ook zien filmen dat hij aankomt. Wauw! Er is hier helemaal niemand. Nee. Er is hier niemand. Op een verdwaalde man met een kettingzaag, dat ik in de verte hoor, maar er is hier niemand. Het is hier heel rustig. Heerlijk. Ook een beetje spannend. Belangrijk. Daar hebben we de Brokken. De grote puist, de hoogste berg van de Hart. 1141 meter hoogte. 1141? Ja. Nog wel een stukje meer dan Sauerland. Helemaal niks. En wat mooi is, nu ben ik bij jou Pim, en niet meer zo gek als Erwin Sikkers, die dan hier nu ook ergens oh ja, ga hier maar slapen. Waar zijn we? In Bennekestein. Ja, het ligt behoorlijk centraal in de Hart. We zitten hier eigenlijk op een soort plateau bijna, hoog plateau. Je zit hier ook net boven de 500 meter. Ja, het is officieel een stadje. Zeggen hier niet dorp, want dan worden je buren kwaad. Ja, een typisch eigenlijk Oost-Duits plaatsje. We zitten hier echt letterlijk op de grens met Oost- en West-Duitsland. Het is tegenwoordig natuurlijk één Duitsland, maar je merkt dat wel. Oost en West is nog steeds een verschil. En wij zitten net aan de oostkant. De grens zie je ook nog liggen. Achter de andere Den Haag. Ja, hartstikke goed. We gaan hier naartoe. Dus we gaan hier naartoe emigreren. En toen hebben we, nou, lang puzzelen. Op een gegeven moment hadden we Explore the Hart. We gaan beginnen met gravelreizen. En dat is een volledig verzorgd lang weekend. Ja. Van donderdagmiddag
tot zondagmiddag. Ik ben eigenlijk om alles te testen. Een soort van een proefkonijn. Eigenlijk wel een beetje. Kijken of alles een beetje werkt. Als proefkonijn de eerste grote rit in de Harz. Pim heeft deze route uitgezet om de veelzijdigheid van het gebied te laten zien. Je gaat hier echt een uniek stukje Duitsland ontdekken. 95 kilometer met 1500 hoogtemeters. Met een picknick halverwege. Een route die de gasten later ook gaan rijden. Maar ik kon het niet laten om er ook nog een parcoursverkenning van een wedstrijd in te proppen. Een beste tocht dus. En dat op 2 dagen van de koers. Nou, tot zometeen! Succes! Veel plezier! Ja, dankjewel. Jij ook, tot zometeen. Tot zo. Doei! Doei. Handje? Ik heb er heel veel zin in. Super benieuwd naar de Harz. Was gisteravond al zo mooi, maar denk ik alleen nog maar mooier. Oh, wat een uitzicht. Dit is echt het mooie van, je bent direct weg. Ik zit nu 5 minuten op de fiets. Ik zit al midden in de natuur. Niemand hier. Gaan we? Grote bus, hè? In de verte de hoge bergen. Ja, kijk, nu kun je ze goed zien. Hele hoge bergen, hoor. Zo, het lijkt wel een savanne hier. Ja. Een beetje Midwest. Kijk, daar zijn ze gisteren geweest. Daar waren die droombeelden van. Die toren. Zie je dat? En wat daar heel interessant aan is, in de Oost-Duitse tijd, ze waren natuurlijk sterk gelieerd aan de Sovjet-Unie. En de verhalen zijn dat daar kernwapens van de Russen lagen. In een bunker onder de toren. Wat zijn er verhalen? Nou ja, er werd 2 keer per jaar of zo gingen daar allemaal militaire voertuigen omhoog. Dus ze moeten dat natuurlijk ook inspecteren, controleren. En er loopt ook echt een veel verhardere weg naar die toren toe. Ja. Ja. Daar zie je nog wel delen van. Ja. Maar goed, de mensen, het was natuurlijk strikt geheim, dus de mensen hier mochten daar totaal niet komen. Ja, een jonge geschiedenis heeft het landschap. Ja. Wat dat betreft. Best wel. Overal hele kleine stroompjes met water. Het heeft hier ook al een maand niet geregend. Dus het komt hier echt allemaal uit de grond. Maar naar boven, het is veel klimmen hoor. Maar dat kan ik wel. Het waaide nogal hard. En in het begin was het allemaal wind mee. Diezelfde mooie paden als de avond ervoor. Maar ik daalde verder af. Het is helemaal naar de Harzrand. Door hele mooie wegen, hele mooie brede gravelpaden. Ja, die zijn echt heel goed. Ja, en die worden ook goed onderhouden, want de Harz is een bosbouwgebied. En die bosbouwers die gebruiken nogal grof materiaal. Dus die hebben gewoon hele goede wegen nodig om met die grote voertuigen erover te kunnen rijden. Dus dat is echt super onderhouden. Ja. Vos. Ja, ze zien zo dichtbij uit. Oh, vosje. Awesome. Ik zag een vos. Daar sta ik gewoon de weg over. Best dichtbij. Ik heb nog nooit een vos in het wild gezien. Vet leuk. Bizar om te zien eigenlijk hoeveel grond je kan afleggen met de fiets. En het soort uitzichtpunten maken het zo tastbaar. Kijk, ik kom al over al die heuvels. Daar ben ik al overheen gekomen. Ik ben iets meer dan een uur onderweg. Vaart zit er echt in. En we hadden dus ook gierende wind mee. En het was vooral heuvelaf. En dan draai je om naar een heel mooi kasteeltje. En daarna begon het klimmen. We hebben ook nog maar 400 meter gehad van de 1800. En ik kom er nu achter waarom. We gaan beginnen. We gaan echt een muur op. Niet normaal. Komt-ie aan. Voorstel. Alle hoogtemeters hier die tellen wel dubbel, Pim. Ja, maar ja, dat is gelukkig waarom we ook 3 routes bedenken. Ja. Want voor elk niveau wat. Fietsen, laat ik het zo zeggen. Dat is hem toch? Ik denk het wel. Ja, hier is het geluk. Douwen! Kom op, Douwe! Zag je douwen? Goeie timing.
Ik heb natte voeten. Oh jee. Oh echt? Hoe is het? Goed? Zo, hoe is het met jullie? Goed? Een beetje misselijk. Beetje misselijk. Ja. Maar het is wel veel, Veel bochten. veel bochten. Maar die plekjes waar we heen gaan, is zeker hier. Ja, vlakbij. Ja, nou, ik rij wel achter jullie aan. Nou, Gaan we picknicken, hè? Met papa. Jullie hadden een hele mooie pauzeplek voor mij verzorgd. Papa, heb jij ook broodjes? Ja, lekker hè? Vriendin en kind waren er ook. Ja, dat is ook de pauzeplek voor onze routes die we straks gaan prachtig. doen. Oh, het gaat echt heel hard waaien. Oké, ja, ik heb zo meteen alleen maar wind tegen. lekker. Don't just the sokken, want ik ben de fietssokken vergeten. Doris, wat voor sokken heb jij? Laat je sokken zien. Wat voor sokken heb jij? Lange nog. Nee, dat heb ik nog wel van. Doeg! Daar. Een telefoon, wat is die? Nou ja, de slechtste natuurfilm ooit. Ik hoop dat je het hebt gezien. Wilde zwijnen. Wilde zwijnen. Nou Pim, jij zei dat je nooit wat tegenkwam en nu ben ik in één ritje al een vos en wilde zwijnen tegengekomen. De route werd dus zwaarder en het tegenwind, dus ik was een beetje aan het afzien. Heel snel. Hoi. Maar wat me wel vooral opviel was, je hebt zoveel uitzichtpunten. Dus ja, ik heb op zulke vette plekken gestaan. En dan kom je bij zo'n dam met zo'n gigantische hangbrug eroverheen. Ik word er helemaal misselijk als ik er naar kijk, joh. Je fietst langs open weilanden inderdaad, wat jij zei. Ja! Zo. Ik zag net 2 herten, dus ik ben rond. Of is dat? Wat zijn dat? Wat zijn dat? Koeien? Het bos is hier zo groot. Dat is voor een Nederlander is het zo moeilijk te begrijpen hoe groot alles hier is opgezet. Dat je zo lang kan fietsen. Ik had deze hele ronde, 95 van de 105 kilometer had ik gefietst. En toen pas kwam ik de eerste fietser tegen. Hallo. Vooral in het stuk naar het oosten is de beschaving best wel ver weg. Ja. Er is niet zoveel. Het is er, maar je kan er zo mooi ook Ja. omheen fietsen, het vermijden. Ik ben kapot. Waarom ben je kapot? Omdat ik hard heb gefietst. Het was echt, Hoe was het? ja, het was echt alleen maar tegenwind. Heel veel tegenwind. Ja, dat was super. Mooi rondje. Wel echt zwaar. Als de winter niet was, dan was het veel beter te doen geweest. Ja. En het parcours van die wedstrijd, het is allemaal breed. Hele snelle afdalingen. Daar ben ik altijd een beetje bang voor, want dan gaan mensen zich overschatten. En er zitten een paar bochten in, die draaien terug. En dan kom je in zo'n greppel in huis. Ja. Vandaag hebben we nog even een kort rondje gedaan, een lostraprondje. En dat vond ik wel echt wat anders. Ja? Ja, het hele landschap wordt gedomineerd door één berg, hè, de Brokken. Die berg dat is eigenlijk de grens Oost-West-Duitsland. Ja. Hè? Ligt net in voormalige Oost-Duitsland. Dus het oude ijzeren gordijn liep dwars door die streek heen. Dus dit is praktisch de grens tussen Oost en West. Hier al in het spergebied, dus dat was een soort no man's land. Ik denk als je nu de camera draait, ja. Deze borden staan overal. Ja? Dit is de oude grens. Hier was Duitsland en Europa gescheiden Oh ja. tot 12 december. Dus we zijn nu in We West-Duitsland. zijn nu in West. Wow. Oké, wow. Ja. Nou ja, wij zitten hier ook in Oost-Duitsland. Maar we zitten zo dicht bij de West. Het volgende plaatsje Hohegeis ligt hier hemelsbreed denk ik 3 kilometer vandaan.
En je moet je voorstellen, de oude grens bestond uit dat noemden ze een spergebied, van 5 kilometer breed. Ja. Dus zodra je bij de rand van het spergebied was, en dit Bennekestein ligt daar binnen, daar kon je niet zomaar in. Dan moest je al, als je familie wilde bezoeken hier, moest je al 2 weken van tevoren een of ander document aanvragen. En er werd alles gecheckt. En dan kwam je nog 2 controleposten tegen. En ik ken de verhalen nog van buren die dat hebben meegemaakt. De ene in zijn kindertijd, de andere iets eerder. Ja, bizar. Dat hier gewoon mijnen lagen. Ja. Dat hier gewoon een elektrisch hek was. Dat zodra je dat aanraakte, dan kwamen de militairen uit de kazerne. Of uit hun patrouillewagen. Om jou op te pakken. Ja. Als je mazzel hebt. Want er zijn hier ook gewoon mensen overleden en doodgeschoten. Ja, een paar kilometer daarbuiten heb jij een route uitgezet van heel kort, maar het was super indrukwekkend. Wat een mooi hoogteverschil en dat pad rond die vallei, dat was zo, ja, ik vond dat echt heel mooi. Ook al, ja, de bomen die zijn hier een beetje opgevreten door die kever. Ja. Alles was Mikado-stokjes om. Allemaal door een klein kevertje. Ja. Nou, en droogte. En te eenzijdige bosbouw. Maar de kever die knaagt al die wortels kapot van die bomen. De Birkenkever. En we zitten in een nationaal park. En hier is het beleid. Als het gevaarlijk is, dan kappen ze het weg. En halen ze het weg van de paden. Maar verder, ze laten alles liggen en staan. Hier ligt veel. Maar verderop staan al die dode bomen nog. Een beetje treurig. Want nieuw leven heeft meer kans als je het gewoon een beetje ruimte maakt. Ja. Maar dat maakt het gebied niet per se minder mooi. Ik vind het super wijd, super groot. En ja, het deed mij gewoon echt een beetje denken aan de Rocky Mountains of zo. Ja. Zonder de echte Alpenpieken, die daar dan weer bij horen. Maar Dat is wel een metertje of 300 naar beneden. Hè? ik voel het heel erg buitenlands in ieder geval. Het is echt totaal, ja, je bent echt helemaal weg. Ik vond het prachtig. Echt een hele mooie. Mooi. Hoppa. Calorieën toch? Ja. Jullie appartement, dat straalt ook zoveel gezelligheid uit. Loop je naar beneden in de ochtend, dan ontbijten met z'n allen. En dan wij fietsen of wij erop uit. Ja, het voelt allemaal heel erg huiselijk, heel fijn. En Doris die is hier nu echt al helemaal kind aan huis. Dat is echt bizar. Ja, die hebben nog wel even de stoom, want er gaat ook een stoomtrein door het dorp heen. Dus die hebben we ook even laten zien, maar dat was geen goed idee. Dat was toch wel misschien een klein kindertrauma erbij. Nou moet je nog even kijken, anders is je helemaal weg. Oké. Of toch morgen opnieuw proberen. Ja, of toch kijken morgen of we nog er een keer. overheen komen. Ja, nee, morgen andere plannen. Morgen die wedstrijd. Zo, en dan fiets ik hier zomaar gewoon een wedstrijd. Nog best wel een grote. Laat ik eerlijk zijn, ik weet vrij weinig van de Duitse gravelcultuur. Dus ik vlieg er ook echt compleet blind in. Ik heb een deel van het parcours verkend. Er doen wel gewoon 600, 650 mensen mee in totaal. Het is echt een groot... Ja, mensen komen van heinde en ver. Er doen geen Nederlanders mee. Dus ik weet ook totaal niet wat het niveau is. Ik vlieg er gewoon een beetje blind in. Het startvak is first come, first serve. Ik heb nog geen nummertje gehaald, daar hadden we vandaag geen tijd voor. Dat moet allemaal morgenochtend voordat we dat startvak ingaan. Dus ik sta waarschijnlijk best wel achteraan. En dan zie ik wel hoe ik naar voren rijd. Maar ik kijk ook wel heel erg naar uit. Ik heb wel zin om te fietsen. Ik heb veel gedaan de afgelopen weken. Ik heb best wel hard getraind. Ik denk dat het een hele leuke wedstrijd wordt. En dat er ook best wel hard gereden wordt. We gaan het gewoon ervaren. Ik heb er zin in. Wekker staat vroeg, zoals altijd. Ik heb in ieder geval goed support langs de kant.
Pim gaat mij dus helpen. Pim komt uit het schaatsen. En die mag weer eens aan de bak. Als verzorger van mij. Breit auf den Weg. Dennoch, ich bitte euch, rechts. Ben jij geïnspireerd geraakt door deze film en wil jij een verblijf boeken bij Pim en Carla? Kijk dan op de website via de link in de beschrijving. Kies je weekend uit en als je voor 31 december 2025 boekt met de code DDD25, dan krijg je €25 korting en sponsor je mij ook. Een win-win. Stay tuned voor deel 2.